Zo, was hem. De eerste marathon zit erop. In de pocket. Inmiddels al weer 2 dagen verder. Nu dinsdag. En ja, ik kan weer lopen. Ik loop nu in Den Bosch. Met een bossenbol halen. Altijd lekker. Hoe ging het? Het ging eigenlijk top. Eerst 25 kilometer, 20, 25 kilometer. Ik heb een aardig tempootje te pakken. Dat zie je ook in de grafiek. En ja, ik dacht van, als dit het is, dan ga ik hem aardig kloppen. En na 25 kilometer, toen kwam eigenlijk het hamertje. En ja, toen voelden mijn benen echt loeizwaar. Ik moest echt stoppen. Ik moest echt uitrusten. En toen was het echt een strijd om weer verder te gaan. En ja, dat was wel echt pittig. Dus de laatste kilometers, dat was echt de laatste 10, 15 kilometer. Dat was echt... echt een hel, echt tegen de pijn vechten, maar niet opgeven natuurlijk. Ik zit nu wel weer kijken van, zal ik het nog een keer doen, maar niet op korte termijn, misschien over een jaar, ik volgend jaar misschien doe. Ik weet het nog niet, maar ik ben blij dat ik het in ieder geval heb gedaan, in ieder geval 1 keertje gedaan. Voor opa Jan. Opa Jan's verjaardag in zijn geboorteplaats. Het was, was een mooie ervaring. Echt iets om, om trots op te zijn. Nou ja, hier zie je mijn finish nog. Fijne dag. Hoi. Helemaal stuk. De kiezers zijn passief.